Welkom dames en heren. Oké, ik moet dus heel snel doen oh my god. Dus dames en heren, in de eerste weken, een overheidsinstitution gaat een jongeman pakken voor de access van iemand, Klaus. Oké, dus government institution is nou achtergekomen dat een jongeman of iemand Klaus kan access en hij wordt gepakt. Oké, dus die nou is van op de hoogte en die heeft evidence dat een jongeman gaat in de gevangenis voor de access van iemand details en informatie. Dat is het, dames en heren. Ik heb het aan jullie verteld dat ik was gedrogeerd in mijn huis bij een bekende. En dat was wat ik was bang voor. Niet alleen dat ik was verkracht, dat ik word verkracht, maar dat iemand vraagt mij, de person gaf mij drugs, dat ik weet niet wat ik doe. Ik ben niet pass out, ik weet niks. Maar dat person gebruikt de drugs zodra ik weet niet wat er aan gebeurt, oké? En dat was ik bang voor, dat whatever gebeurt in dat uren en dat tijd, weet ik niks wat is gebeurd, oké? Want ik weet dat ik lag op mijn bed en toen ik eindig in mijn bad zonder water. Dus mensen gaan nou de puzzel zetten samen en dan gaat echt achterkomen omdat een jongeman wordt gepakt. Mensen nou recognize dat een jongeman uit geliegen en bedrieger. En een jongeman wordt gepakt, oké? Dus a huge success. Leo's in your house. Leo's mensen nou recognize that some sort of a documentatie en informatie dat jullie Leo's hebben is gefalsified. Dat zijn de oude dingen. Jij hebt gefalsified en de documents dat je present was een oude document. Mensen nou komen achter en recognize that some sort of a document dat je hebt of a house is some sort of a oude document. Dus jullie Leo wordt gepakt, Leo vrouw wordt gepakt omdat ze komen achter dat documentatie en informatie dat je draagt en je neemt en je presenteert voor een house is een oude, oké? Alright, dan zien wij in de tweede week dat mensen nou recognize wat een man, een player heeft gedaan. Een player moet een vrouw, een Aquarian man moest een vrouw, een coworker, heel veel geld even terugbetalen vanwege wat hij heeft gedaan. Heel veel geld. Dus deze vrouw staat en zegt nee, ik wil mijn geld. Ik wil mijn geld. Oké. Ja, dus coworker wordt gepakt op de werk. Mensen nou recognize wat ik ken jullie Leo coworker of een weeskaal coworker. Mensen nou recognize wat een Leo of een weeskaal coworker heeft gedaan. Ja, mensen hebben nou achtergekomen en achtergezien wat is gebeurd. Mensen nou zien dat de familie is een criminal family. A Waterman family. Mensen nou recognize dat a Waterman family is like de Waterman gebruikt zijn kinderen en iedereen in de family on a criminal offense te creëren. En mensen, jullie Leo nou recognize dat a Waterman en zijn family zijn valse mensen. Dat zie je nou vanzelf, oké? Dus a huge success omdat mensen hebben een ram gepakt. Mensen hebben ram gepakt. Mensen hebben ram gepakt. A Scorpion couple is nou blij. A Scorpion couple is nou blij omdat de Scorpion couple gaat een waterman opgeven. Een waterman en zijn familie. A Scorpion couple gaat de waterman en zijn familie opgeven. Mensen nou onderzoeken, een groot onderzoek aan een waterman en zijn moeder. En zijn vader is nou achtergekomen wat de kind heeft gedaan. Dus de politie, en dit is internationaal politie, heeft een onderzoek aan de moeder van de waterman en de vader, omdat nou mensen nou recognizen wat ze heeft gedaan. De waterman moet de geld even teruggeven aan een Stenbok vrouw, de coworker. Oké, hier, dames en heren.
Hij zit de coworker om te bekijken. En de coworker zit hem om te kijken. Ik wil mijn geld terug. Dus een waterman heeft zijn eigen coworker opgelicht door de data en informatie van de coworker informatie en huisinformatie te verbruiken aan jullie Leo's om te geven. En nou de coworker zegt, ja, ik wil mijn geld terug. En de waterman moet het geld teruggeven, want de Scorpion koppel gaat zeggen, ja, is de waterman, heeft contact met ze opgenomen en heeft het geld genomen. Oké? Dus mensen nou, want deze waterman zit de Stenbock person te bekijken, maar de kind wordt opgepakt bij een overheidsinstitution omdat hij probeert in de vault of de klas bij een overheidsinstitution in te breken en hij wordt opgepakt. En dat gebeurt in de eerste week. Wow, wat een criminal zetten mensen. Dus ja, een oude man. Touw moment voor een oude man. En jullie Leo-vrouw wordt opgepakt. Omdat jullie Leo-vrouw is niet de eigenaar van het huis. Mensen gaan dat nou achterkomen. Dan zien wij some sort of situatie. Waar mensen nou recognize wat hier speelt. Mensen, boodschappenvrouw wordt opgepakt. Mensen recognize dat een boodschappenvrouw creëert een fraud en gaf jullie Leo's some sort of documentatie en informatie. Onverwacht geld binnenkomen in de derde huis. Mensen nou recognize wat een weeskal-person heeft gedaan. Jullie Leo's en een weeskal worden gepakt voor een dader. Mensen nou recognize hoeveel geld een waterman en zijn familie heeft opgelegd. Ja, mensen nou is achtergekomen hoeveel geld de waterman en de familie is nou opgelegd. Dus ik zie dat de politie gaat een ram Leo boodschap person opgepakt voor de falsification of documentatie of a house. Deze man wordt opgepakt. Dus een Scorpion koppel is nou blij. En een Scorpion koppel nou gaf een waterman op en zegt, een waterman is degene dat neemt de informatie. Dus nu, de moeder en de vader zitten om te praten. Hoe komt de kind aan het huis? Dan weet ze nou waar hij had de geld van gekregen. Dus hij gebruikt zijn eigen werkgever informatie en gebruikt de geld om zijn eigen huis op te zetten. Dus nu mensen, nu is een groot onderzoek aan de moeder en de kind. En nou mensen recognize hoe komt hij aan. Zoveel geld is door de coworker data en informatie te verbruiken. Om geld op te nemen aan de valse benodigdheid door jullie Leo's te verbruiken en de geld opnemen. Wow. This is really a faulty criminal family. Dus ja. Ja. En deze coworker zegt, ja, ik wil mijn geld terug. Deze coworker wil zijn geld terug. Deze coworker wil zijn geld terug. Oké, deze coworker wil zijn geld terug. Dus ja, ik weet niet hoe het gaat aflopen. Want deze coworker zegt, nee, ik wil mijn geld terug. Wat je hebt gedaan is een criminal offense. Ik wil mijn geld terug. Oké. Dus ja, mensen gaan nou achterkomen. Want een ram wordt opgepakt. Een ram heeft some sort of a fraud document gecreëerd voor huis. Touw een moment in je huis, Leo's. En het heeft mee te maken met false documentation, leugens en deceptiveness. En een huge criminal situatie dat is gebeurd. Oké. Ja. Een steerman nou, een steer en een boodschappenman moet nou veel geld even terugbetalen aan een Stenbock person. Van geld dat ze hebben genomen aan de valse benodigdheid. Mensen nou recognize, want mensen nou recognize dat een jong steerman is de zoon van een boodschappenvrouw of jullie Leo-vrouw. Ja, geluk in de loterij. Geluk in de loterij. Jullie hebben geluk in deze maand met de loterij. Ja, whatever you kan spelen, je hebt geluk. Je gaat geld winnen. Ja, jullie gaan geld winnen. Had ik nog niet gezien voor die
voor die Engelse. Nou, dus mensen nou recognize dat de geld was voor een steenbokvrouw. Oké, dus de steenbokvrouw was opgelicht heel veel geld. En mensen nou recognize omdat de ram is nou gepakt. Een jong ramman is nou gepakt om dat en informatie te verbruiken. Oké, dus ik zie die energie over deze vrouw krijgt haar geld terug. Oké, dus de vrouw dat was opgelicht door de familie krijgt haar geld terug. Dus jullie Leo's, ik zie dat om jullie Leo's hier uit te komen, ga je echt dat familie of dat mensen opgeven om hier uit te komen. Eerste week, whatever je verwacht is in minder dan een maand. De tweede week, neem rust in de tweede week van september. De derde week, ja, het is zonde van je tijd. Dus de derde week, weet je, whatever het is zonde van je tijd in de derde week. Laat me liggen. En de laatste week ga je op vakantie. Begin je vakantie nou om te plannen. Oké, whatever je wil. Als je op vakantie gaat, dan gaat het lukken. Oké. En dat was dat een ramman wordt opgepakt. Wat was dat nog meer? De Empress krijgt haar geld terug. De Empress recognize wat is gebeurd. Dames en heren, namaste.